Heel lang geleden leefde er in Kinderrechtia een heel rijk gezin in een prachtig kasteel. Ik ga in het midden slapen. Dit kasteel is voor mij! Voor mij! Voor mij! Kinderen, stop met deze ruzie! Mama, ze pakt steeds mijn kussen af! Jij hebt de laatste tijd ook aan mijn maagse diamant gestolen! Laat nu allebei het kussen los, anders krijgen jullie vanavond geen kaboutersoep! Mama, het is mijn favoriete soep! Krijgen we vanavond dan wel elfenbrood? Alleen als jullie je gedragen! Oké, mam. Oh, volgens mij is het tijd voor de middaglunch. Ja, dat klopt. Het is tijd voor elfencupcakes. Yay, lekker eten! Ondanks dat het gezin alles had wat hun hartje begeerde, waren ze niet snel tevreden. We hebben zoveel goudstukken. Ja, we zijn stinkend rijk. Helaas konden de twee arme zusjes uit Armendorp het niet zeggen. Sinds de dood van hun ouders hadden ze bijna niets te eten. Ik kan niet meer, ik heb zo'n buikpijn. Oh, ik heb zo honger, we hebben al een week niks gegeten. Die drakensnot van vorige week, dat was het laatste wat we hadden. Wat hadden ze een verdriet, die twee lieve dames. Zouden ze ooit nog wat te eten krijgen? Linde, er komt een dag dat alles goed komt. Gelukkig hadden de zusjes door een onvoorwaardelijke liefde veel steun aan elkaar. Het komt wel goed, dat beloof ik je. Iedere week gingen ze naar de markt in de hoop dat ze iets lekkers kregen. Spullen te koop! Geweldig spullen te koop! Voor de helft van de prijs! 50% korting! Hallo! Hey, waar kan ik u mee helpen? We willen alles. Alles? Ja, alles. Oh, u wilt het allemaal kopen? Nou, dat kan hoor. Alleen dat kost wel veel geld. Maar we hebben geld zat. Maar mam, dat krijgen we toch nooit mee? Dat moeten we dan allemaal gaan dragen. Oké, kies maar wat dingen uit. En terwijl de rijke kinderen alles konden uitzoeken, zaten de twee arme zusjes te bedelen om geld. Het rijke gezin liep met al hun pracht en praal terug naar hun kasteel. Oh kijk, die mensen zien er rijk uit. De twee arme zusjes probeerden wat ze iedere week probeerden. Bedelen bij de rijke mensen. Geld, alsjeblieft. Geld, kijk hoe slordig haar ze hebben. En jullie kleren. Maar het laatste wat we hebben gegeten is drakensnot. Eeuw, drakensnot, bah! Alsjeblieft, blijf hier! Geld! Alsjeblieft! Doei! Doei! Nou hebben we weer niks te eten. De twee zussen zagen nog maar één oplossing. Zelf op zoek gaan naar eten. Onverwacht zou dit wel eens een dag kunnen zijn die de twee zusjes niet zouden vergeten. Oh. Nou, die appels zijn niet goed meer. Laat dan maar liggen. Appels. Hey, kijk daar, appels. Oh ja! In de verte zagen de zusjes wat ze al lang niet meer hadden gezien. Appels. Helaas waren de eerste twee appels die ze zagen rood. Maar de derde appel, dat was de mooiste appel die ze ooit hadden gezien in hun hele leven. Dit is echt de perfecte appel. Zullen we erin bijten? Wie bent u dan, mevrouw? Ik ben heel arm. Ik heb al heel lang niks gegeten. Oh, wat zielig, mevrouw. Wilt u onze appel? Ja, graag. Maar jullie hebben zelf bijna niks. We geven hem liever aan u. U heeft kracht nodig. De goedheid van de kinderen ontroerde de mevrouw. Dankjewel. Willen jullie mee naar mijn huisje? Oké. De twee zusjes gingen mee met de oude vrouw die eigenlijk een heks was. Een vriendelijke heks. De heks hielp kinderen met een puur en gouden hart. Mevrouw, wat fijn dat we bij u thuis mogen komen. De kinderen vertelden hun hele verhaal van hun ouders en dat ze niets meer te eten hadden. En van de rijke stinkers. Wakker worden. Ah! Jullie zijn rijke stinkers. Hier! Oké, wat wil je van ons? Jullie denken alleen maar aan jezelf. Vanaf nu denken jullie ook aan de arme mensen. En als jullie dat niet doen, kom ik iedere nacht terug. Wat kom je dan doen? Jullie bang maken. Vanaf nu zijn we ook aarde voor de armen. Ja? Ja?
heks vertelde aan de twee zusjes wat ze gedaan had. En dus gingen de twee zusjes op weg naar het kasteel. Hey, dat zijn die arme kinderen van de markt. Hebben jullie iets te eten voor ons? Eten? Wat mij betreft komen jullie hier wonen. We hebben nog een kamer vrij. Dan kunnen jullie altijd met ons spelen. De twee zusjes wisten niet wat ze hoorden. Ze waren super blij. Vanaf nu hoefden ze zich nooit meer zorgen te maken om eten en geld. En zo komt dit verhaal in Kinderrechtia ten einde. Er zijn nog meer verhalen, maar die zijn voor een andere keer.